attent meekoers. Komt het op een massasprint aan, probeer met zoveel mogelijk rensters voorin te zijn. En voorin bij de eerste 20. En hou er rekening mee dat je even kijken. Dus eerste en tweedejaars belofte mag je nog meedoen als je voor een UCI-team rijdt. Als je als junior lid bent van de vereniging. Ja, volgens mij staat er een klein beetje wind, maar ik ben bang dat het niet genoeg is om alles helemaal uit elkaar te trekken. Maar wie weet in de polder dat er veel wind staat, dus dat hoop ik en dat het een beetje uit elkaar wordt gereden. Nou, vorig jaar reed ik natuurlijk wel voor Swabo en de hele clubcompetitie. En toen heb ik veel gehad aan die meiden in de sprint. En daar rijden vandaag ook weer wat van die meiden mee, dus dat komt denk ik wel goed. Volgens mij valt het wel mee met de wind, maar het is altijd afwachten met deze koers wat je kan verwachten. Ja, want jij kent de koers? Ja, ik heb hem een aantal jaar geleden wel nog één of twee keer gereden. Mm-hmm. En het heeft van alles wat, klimmetjes, open stukken. Dus het is vooral alert rijden en kijken wat er gebeurt. Ik verwacht dat vandaag een kopgroep gaat wegrijden en een grote groep misschien. En dan gaan we kijken wat er gaat gebeuren. Kop. En we dachten eigenlijk dat we al dichter bij de finish waren. Maar dat bleek dus niet zo te zijn. Dus toen kwam ik iets eerder op kop. Maar ja, dat maakt niet uit. Die meiden hebben het verder goed gedaan. Dus ja. Daar gaat het. Ja, ik ben niet wakker. Ik weet wel dat ik op zich goed kan sprinten, maar ik vind het nog heel moeilijk om het te positioneren. Dus op het begin, zeg maar, ik zat nu bij de bocht ook. Zat ik net buiten, waardoor ik moest remmen, waar ik vijfde. En toen moest ik weer aantrekken. En als je Lorena hebt, dan weet je al dat je bijna voor de plek 2 sprint. We zijn net naar Turingen geweest, dus voor mij was het nog best wel pittig. Omdat ik net een week heb gefietst en ik had nog niet zoveel tijd om te herstellen. Maar ik vind clubcompetitie altijd een hele leuke koers. De bloemen bij. En hier ook het applaus, dames en heren, van een geweldenaar vandaag in de Parel van de Veluwe. Lorena Wiebes.